De locaties Elingslane en Kloosterlaan Noord in Burgum binnen toch de gemeenteraad van Tutjextra-deel uitkezen om te onderzoeken of hier woningbouw mogelijk is. En dat roept verschillende emoties op. Ja, ongelooflijk. We zitten vol verbijstering, hebben wij hier als buurt zitten kijken naar de raadsvergadering van gisteravond. En dat komt omdat wij op 23 december een brief hebben gekregen van de gemeente dat hier niet gebouwd gaat worden. En gisteravond klapt het precies naar de andere kant. Het is zo'n gejojo. Ik heb vanochtend veel appjes gehad van buurtbewoners die vannacht geen oog dicht hebben gedaan. En die zich zeer zorgen maken. En eigenlijk opgelucht de kerstvakantie ingingen. En nu weer dit. Dus slapeloze nachten bij bepaalde buurtbewoners. Noodlocatie Heegiem afvallen is, binnen ze bij de Sterrenwacht wie is met deze uitkomst. Voor u is de keuze voor Elingslane een goede keuze, want het scheelt hier 100 tot 120 woningen op Manege Heegiem-locatie. En dat is voor u wat dit betreft, ten opzichte van Elingslane, een goede uitslag. Het plan Kleesterlaan Noord wacht je wel aan. Het is de vraag of ze er komen, want het gaat maar om minder dan 10 huizen. Die zouden echt bij Elingslane kennen, maar ja, dat is helemaal aan de projectontwikkelaar en de RIE. En als ze hier al komen, het zou voor u iets nadeliger wijzen, dan moeten we dus zien hoe voller er komen, waar ze komen en of wij nog invloed hebben op randvoorwaarden, met name over de luchtopbrengst die het mogelijk meer wordt. De Sterrenwacht kan hem dus voor eerst deljaan, maar de buurtbewoners van de Wettermunt willen ook geen nijbouw hebben. De reden heeft te maken met de hoogspanningsmasten, zoals je achter mij ziet. Die staan heel dicht op het toekomstige bouwplan. Ze staan nu eigenlijk al heel dicht op de straat. Nou, en je moet je afvragen hoe dat past met Europese regelgeving. Dat is nog niet uitgezocht. En als die zwaarder worden, moet je nog verder erbij vandaan. Een andere reden is, je hoort het ook, dat is de geluidswal die ontbreekt ten hoogte van de centrale as. Die kan ook niet verder doorgetrokken worden, want dat heeft te maken met het culturele landschappelijke landschap wat daar zit en het wandelpad. En dat is ook van het Frieske Geer. Dus dat speelt mee. De makelaars hebben ook aangegeven dat dit niet de favoriete locatie is voor toekomstige bewoners om te willen wonen. Nou, dat zijn eigenlijk de grootste redenen. Wij laten nog wel van ons horen hoe de buurt hierover denkt. En dat wij vinden dat er met ons gejojoed is.